Ja, er werd een uitgebreide uiteenzetting gedaan door het Openbaar Ministerie van wat er in die 2-3 jaar in Venlo zich allemaal heeft afgespeeld in de bewuste woning waar dat meisje dus leefde. Ik zal een paar dingetjes opsommen, ik zal ze niet allemaal zeggen, maar ze moest bijvoorbeeld slapen in een koude kelder. Ze kreeg een warme of een te koude douche. Ze kreeg nauwelijks te eten en te drinken. Ze was dus flink ondervoed. Ze moest zelfs haar eigen urine drinken, omdat ze nog in bed plaste. En ze werd regelmatig geschopt en geslagen en ook uitgescholden. En justitie noemde dat zowel fysieke als geestelijke mishandeling, waar zij dus aan is blootgesteld. Ja, gruwelijke feiten. Hoe reageerden de verdachten op de beschuldigingen? Ja, de vrouwelijke verdachte, dat is de stiefmoeder van het kind, die was vandaag aanwezig. Maar ze zei eigenlijk niet heel erg veel. Ze legde vooral de schuld bij haar Duitse partner. Nou, die Duitse partner was niet aanwezig. Die was te bang om naar Nederland te komen, zo zei de advocaat. En ook hij legt de schuld eigenlijk bij de ander. Dus je kunt wel zeggen dat ze naar elkaar wijzen en dat ze hun eigen aandeel zo klein mogelijk houden. Ja, en toch vindt justitie dat ze allebei evenveel schuld hebben. Waarom? Ja, dat is omdat zij ook stelselmatig samenwerkten, vindt het Openbaar Ministerie. Ze waren allebei betrokken bij die mishandelingen, waren aanwezig, hebben niet ingegrepen. Kortom, ze hebben ook allebei evenveel schuld. Alleen de vraag die jullie net ook al stelde is waarom? Waarom moest dit meisje dit ondergaan? En dat 2-3 jaar lang. Ja, er werd zelfs een term genoemd, ja, die door justitie werd omschreven als mogelijk sadisme. En de vraag is natuurlijk waarom bijvoorbeeld de zoon, die ook in huis leefde, ja, die werd gewoon fatsoenlijk behandeld. Die hoefde niet in de kelder te slapen. Ja, die kreeg genoeg te eten en te drinken. Dus het meisje leek een beetje het zwarte schaap van de familie. Ja, zij is nu 12 jaar oud. Hoe gaat het nu met haar? Ja, dat vroeg ik aan advocaat Phil Bonen. Zij staat haar bij. Ze is inderdaad nu 12 jaar, zit in een Duits pleeggezin. En dit zei Bonen over het slachtoffer. Ze is onlangs nog een keer onderzocht door een arts. Lichamelijk gaat het goed. Ze heeft geen blijvend letsel. Psychisch heeft ze een flinke klap gekregen. Is ook wel vastgesteld door een kinderpsycholoog. En die behandeling moet eigenlijk nog starten en dat zal een hele tijd duren. Traumatische gebeurtenissen in haar jeugd. Officier van Justitie noemde dat een hel. Sprak ook van, zelfs van martelpraktijken. Hoe zou u het omschrijven? Ja, ik snap die bewoordingen wel. Ik heb veel meegemaakt in mijn carrière, maar een klein meisje dat zo lang, zo stelselmatig is mishandeld, vernederd, dat heb ik niet vaak meegemaakt. En de opsomming van de officier, maar ook van een van de rechters, als je dan allemaal achter elkaar hoort, ja, daar krijg je koude rillingen van. Ja, de rechtszaak is net hier afgelopen in Roermond. En de rechtbank heeft zojuist bekendgemaakt dat op 16 mei de uitspraak is. Dus dan weten we wat er overblijft en of de rechtbank inderdaad meegaat met die eis van 10 jaar cel. Dankjewel, Frank Monen vanuit Roermond.